De pantsertreinroute volgt de spoorroute van Gennep naar Mil. De route was een onderdeel van het historische Duitse lijntje. Dit was omstreeks 1900 een onderdeel van de snelste spoorverbinding tussen Londen en Berlijn. Gennep was het middelpunt van dit Duits lijntje. De spoorroute was eigendom van de particuliere Noord-Brabants-Duitse spoorwegmaatschappij. Hier in Gennep lagen het hoofdkantoor, de centrale werkplaats en het grensstation. In 1940 was het Duits lijntje alleen nog van regionale betekenis. Op 10 mei 1940 haalde het Duits lijntje echter toch nog eens de voorpagina van alle kranten. Op die dag viel namelijk Nazi-Duitsland Nederland binnen. Om de vijand tegen te houden had het Nederlandse leger alle Maasbruggen de lucht in laten vliegen. Op 1 na. De Gennepse spoorbrug kwam namelijk door list en bedrog in vijandelijke handen. Een pantsertrein en een troepentransporttrein met in totaal meer dan 700 soldaten konden dwars door de Maaslinie heen trekken. De treinen passeerden zonder tegenstand te ondervinden station Oefeld, kruispunt Beuge en station Haps. Bij Mil werd de pantsertrein uiteindelijk tot een sporing gebracht door de aspergestelling bij het Defensiekanaal. Er ontwikkelde zich een hevige veldslag die 24 uur duurde. Door de grote vijandelijke overmacht en de inzet van duikbommenwerpers moesten de Nederlandse soldaten zich uiteindelijk overgeven. Bij de slag bij Mil vielen ongeveer 400 doden en gewonden. Het was een van de zwaarste gevechten tijdens de Duitse inval in mei 1940. Veel sporen van de oorlog treft u nu nog aan in het mooie natuurgebied van de Goespel. De terugweg voert langs station Mil met het fraaie monument ter herinnering aan het Duitse lijntje. En als u goed kijkt, ziet u hier ook een blauwe Brabander staan. Eens de trots van de Noord-Brabants-Duitse spoorwegmaatschappij. De route passeert het natuurgebied De Vilt. De tocht gaat verder door de mooie Maasheggen met zijn rijke flora en fauna. En brengt u uiteindelijk bij de Maasbrug, waar u nog enkele bunkers en rivierkazematten aantreft. Deze bewaakte destijds de brug, maar konden niet voorkomen dat de Gennepse Maasbrug in vijandelijke handen viel.